Notenskwaal een week eerder Christvakantie is het voor leerkrachten en directeuren volop improviseren. En dat is net altijd makkelijk. Ja, dat doet best wel wat mij en ik wat met je team. En we merken gewoon de band dat het best spannend is. We ben ik onrustig van dit soort dagen. We weten eigenlijk net waar we aan toe zijn op zo'n moment. Ik vind het eigenlijk wel lekker, want dan zijn we wat minder lang op school en wat langere kerstvakantie. Nou, dat is ook met mijn vrienden minder, maar het is ook wel fijn. We kunnen dus alles aanmeten en snel praten met mijn vrienden. Ja, ik vind het op zich wel leuk, maar ik vind het ook wel jammer. Ja, waarom vind je het jammer? Nou, we doen echt wel leuke dingen op squallen. Het is verschrikkelijk improviseren, want we gaan natuurlijk een planning maken voor de komende weken. En we zullen volgende week bijvoorbeeld de Christviering doen. En ja, dat is nou even lastig, want we moeten schakelen. We weten eigenlijk nog net of we nou thuis onderwijs gaan moeten of dat we toch vakantie hebben, voor de band in ieder geval. Dus ja, het is nog even lastig om alles even rond te breiden. Daarbij komt nog eens dat de squal niet opvangregel maten van band, maar ouders in essentiële beroepen. Als het squal net slaagt, maar is een man die ook nog iepen bleven. Maar voor de lichtbron in Boetenpost is dat geen optie. Op het moment dat ik nog terug ga, dan doe je eigenlijk ook geen recht aan de eerste intentie van de lockdown. En dat virologen ik ze 8 dagen voor de crisisdagen het zo heel fijn was dat de band dan geen contacten meer met elkaar kon hebben. Zodat als ze met de crisisdagen naar Parkers en Beppers gaan, dat het risico zo licht mogelijk bloedt. Nou, om daarom te voldoen zijn, wie is het verstandig om mensen toch voort maar die opvang voor die essentiële beroepen te beginnen, maar net met die te wijzen voor alle klassen. Maar de Christviering, die gaat gelukkig wel gewoon terug. Dat week het eerste wat bij het personeel juist er al opkwam. Hoe komt het nou met het Christfeest? Want we hadden eigenlijk al voorbereid en wat doen we nou? Nou, we gaan gewoon afpraten dat we deze week in alle groepen nog Christ vieren. De band die doen nog steeds mooie kleren aan. We doen een feestje maken we ervan. En voor de rest van de dag doen we gewoon leuke dingen. Echt even het Christgevoel opwekken. En dat is wel leuk, omdat je dan wel gezellig nog kerst kan vieren. Terwijl dan volgende week pas kerst is. Ja, dat vind ik nog wel leuk. Dat het dan nog wat terug wordt. Nou, dat was nog de gezelligheid. Was dan als je nog kerst op het einde, voordat we al in huis staan matten.